De eerste kans van de wedstrijd ontstaat al na 6 minuten als onder de rechterkant Nick Dodeman de bal krijgt. Hij houdt voor op Paul Kok en zijn inzet gaat via de peel Njonken. Daar komt Cambuur goed wij. Maar ik de Leeuwters litten haar een sjen. Dit is Sai van Wermerskerken. Wat een pegel dit op de latte uit die spot. Ik Cambuur dus dichtbij de openingstreffer, maar het aluminium stiert succes in het paad. Het is letter op een Paul Kok met het schot, maar Xavier Maus, keeper van Cambuur, is attent en kan voorkomen dat de thuisploeg op 1-0 komt. De kansen komen dus te staan via Paul Kok en Sai van Wermerskerken. De rechtsback van Cambuur komt hier op een in balbezit. Kan in één keer uithellen, kapt uit, maar zit de bal Njonken. Dit wie de kans op de openingstreffer van Cambuur. Goed 10 minuten voor de eind komt die kans er alsnog. Dit is Kevin Jansen. Hij gaat over de voet van Daryl Bailey. En Cambuur krijgt een strafschop. Scheidsrechter Richard Martens leidt de bal op de stip. En het is Sam Hendricks, spits van Cambuur, die de bal opeersket. Hij kan onlezen van zijn 4e goal bij Cambuur. Zit de penalty in. Oh, die wordt pakt. Maar de rebound komt voor de voeten van Hendricks. Kissa alsnog de 1-0 meidje. En het is feest in het uitvak. Een gelukje is het wel, want Hendricks kijkt de bal voor de voeten van de keeper Michelis. Maar hij scoort de 1-0 voor Cambuur. 10 minuten vertierd. Ja, ik dacht ik doe nog even 1-2'tje met de keeper. Maar nee, het was eigenlijk een dramatische penalty. Maar ja, het geluk zat een beetje aan ons en aan mijn zijde. Dus het gaat alsnog binnen. Invaller Nigel Roberta kan Cambuur dan nog naar 2-0 zitten. Maar zijn inzet gaat op de peel. En aan de orenkant krijgt FC Volendam nog een goede kans op de liekmaker. Het is een vrije trap van Nick Dodeman die het op de latte gaat. Daar had Cambuur gelok. Maar de bal gaat er net in. En dus winnen de Leeuwters voor de 3e keer op Riegen. Ik denk dat als er een winnaar moest komen, dat wij dat wel iets meer verdienen dan dat zij dat verdienen. En ik zei het ook al, we hebben dit soort wedstrijden dit seizoen ook heel vaak net verloren, wat ook niet nodig was. En nu winnen we net, dus dat is wel echt even lekker. Vorige week speelden we een hele goede wedstrijd en wonnen we. Vandaag was het dan wat minder, maar net als tegen RKC uit houden we wel de 0 en ja, scoren we toch. Dus ja, zo win je ook je slechte wedstrijden. Dat is op dit moment gewoon heel belangrijk.